wij heel veel van horen. Dit zijn nou heel praktische, makkelijke dingen die je kunt stimuleren. Die ook niet zo heel erg veel geld hoeven te kosten. Maar die voor veel, met name ZZP'ers en kleine zelfstandigen met 1, 2, 3 mensen in dienst of op een payroll. Die er nou voor kunnen zorgen dat je dus als ZZP'er met een omzet van 5.000 tot 10.000 euro, hoe je nou kunt doorgroeien. En waar nou die knelpunten zitten. Je kunt ze zelf, er zit er bijvoorbeeld een bijverdiensgrens. Een heel goed voorbeeld waarbij je hard gepakt wordt en gekort wordt op het moment dat jij boven de 13.000 euro omzet komt. En als je dan door weet groeien tot een BV, dan heb je opeens wel, kan je daar gebruik blijven maken. Maar al je aftrekposten, die mag je weer niet gebruiken. En er zitten heel veel oneerlijkheden in. Ook bijvoorbeeld, heel veel jonge ZZP'ers werken met VAR-verklaringen. Iemand die klaar is met een opleiding en zich bijscholt in het kader van non-life learning, je mag dat compleet eronder zetten en je mag een zelfstandige aftrek en een startersaftrek gebruiken. Iemand die een opleiding doet, dus bijvoorbeeld bedrijfskunde en die start een bedrijf, die mag daar niet van gebruik maken. Terwijl iemand die een website, de Hoge Raad heeft gezegd, 700 uur voor een websiteontwikkeling mag onder een winst- en onderneming VAR-verklaring. Terwijl als wij een vak volgen, dan mag het niet. En dat maakt het heel erg lastig om dan aan je urencriteria te voldoen. Dat is allerlei van die bureaucratische maatregelen. Waarbij je heel makkelijk kunt zeggen, leren is leren. Maakt niet uit of je dat nou binnen een universiteit doet of daarna in een bijscholing. Leren is leren, goed voor je bedrijf. Als je het zelf kan verklaren, zet dat eronder. En zorg dus dat mensen dus die aftrekposten hebben, zodat ze kunnen blijven investeren. En dat het geld dat vrijkomt, dat je dat niet alleen maar een inkomstenbelasting... Als je zegt, richt bijverdiengrens voor studenten eerlijk en ambitieus in. Ja. We hebben een hele discussie nu gevoerd over kleine baantjes. Dat je dus niet, als je een klein baantje gaat doen, ergens gaat beginnen om wat geld te verdienen. Mm-hmm. Maar in feite zou je dat in die kant ook moeten doen. Dus als je zegt, van ik heb een eigen bedrijf, dan moet je wel iets laten zien. Zeker. Van een inschrijving of wat dan ook. Dan kan iedereen dit niet roepen. Dus je moet iets doen. Ja, maar je kunt dat natuurlijk, dat is de praktische uitwerking daarvan. Er zijn nog een aantal maatregelen. Kijk, zo'n topsportregeling bijvoorbeeld. Ja. En ook zo'n bijverdiengrens. Natuurlijk, wij beseffen ook wel dat je, je moet aan je curriculum komen van een studie. Dus dat is heel helder. Maar het gaat er vooral om de flexibiliteit. Daar valt zo'n grote slag te winnen. En nu, soms krijg je het idee dat die regels gemaakt worden om die regels te maken. En dat is ook heel ons uitgangspunt. We moeten nu beginnen met een ondernemerscultuur creëren. Want wij zetten die ondernemersgeest weg tot inspireren. Maar wij dagen de politiek uit om met ons mee te doen. En niet andersom. Wij dagen de politiek uit om met ons, jonge ondernemers, mee te doen. Met deze bottom-up revolte. Door een aantal punten gewoon makkelijker te maken. En dan moet je misschien af en toe maar eens daar de risico's van voor lief nemen. He, dat er een keer van zo'n VAR-verklaring door student, voltijd student ondernemers dan, dat er 2% van misbruikt, dat weegt niet op tegen de economische rush die je wint aan de andere kant. Ja. En dat is wat wij de meneer Verhagen ook vrijdag gaan vertellen. Dat er gewoon een aantal zaken zijn die heel makkelijk simpel zijn op te lossen. En die wel zoveel betekenen voor de nieuwe oprichters van Facebook in Nederland. He, zoiets heel simpels als, noem even die topsportregeling. Ja. Je hebt types. Het is wel aardig, want maandag heb ik bij ons congres ook gezegd, was Mark Rutte daar, ook gezegd, dus ja, kijk, als je ondernemend Nederland wil stimuleren, dan moet je beginnen uit te gaan van vertrouwen. Mm-hmm. En niet eerst voor alles met dit zitten te regelen. Exact. Omdat we misschien 1 of 2% het keer fout doen. Ja. Nee, die 98% moet je de ruimte geven. Ja. En dan kun je vervolgens, als die 2% fout gaat, pak je neem en bleem. Dan mag je van mij een hoge boom ophangen. Ja. Maar de echte 98% die het gewoon goed wil doen, die moet je de ruimte geven. Ja. Dus mensen zoals jullie die zeggen, ik wil wat gaan doen. We zeggen, nou, wat zijn dan een paar voorwaarden om in ieder geval voor al die ruimtes en mogelijkheden aan mee te komen? Ik moet in ieder geval iets van een inschrijving hebben. Ik moet ergens weten dat ik daadwerkelijk iets ga doen. En dan vervolgens die ruimte gaan bieden. Ja, en dan zullen er ongetwijfeld mensen zijn die daar niet helemaal goed gebruik van maken. Dat zal. Ja. Maar ik wil die duizenden die er wel goed gebruik van maken, niet daarop laten wachten. Ja, maar wat wij ook zeggen, kijk, vooral tegen de oudere generatie, wij vertegenwoordigen dan even de jonge generatie. Wij zeggen, geef ons nou dat vertrouwen en denk als een ondernemer. Want tuurlijk gaan deze maatregelen een aantal zaken, uitdagingen voortbrengen. Maar je kunt ze ook oplossen. Simpelweg door bijvoorbeeld zo'n topsportregeling kun je toch koppelen aan aan elke kennisinstelling zit een entrepreneurship center. Laat die dan toetsen of ze iemand in de topsportregeling mag. Stel je een paar criteria op en je bent weg. Die centers zijn er al, die hebben een meer legitimiteit en je bent los. Dus dit is een voorbeeld en over al die punten kun je nog discussiëren over de praktische uitwerking. Maar het is heel simpel, dus als de overheid ook proactief met ons in dialoog gaat en wij zijn helemaal niet irrealistisch, daar samen mee aan de slag gaan,
dan komt dat goed. En die signalen zijn er ook al. We zijn ook in contact en in uitwerking met Rienke Sonneveld. Nee, dat zijn hele goede punten. Dat is jullie praten over jonge ondernemers. Mm-hmm. Het geldt voor jonge ondernemers, zeker. Omdat je daarmee moet gaan beginnen. Die moet je niet met allerlei barrières opzadelen. Het geldt überhaupt voor ondernemers. Geef ze eerst vertrouwen. Ja. En pas dan kan ik kijken of het wel of niet gehonoreerd wordt. Maar al bij voorbaat denken, gaat die goed, dus gaan we allerlei dingen inperken. Dus het is echt goed voor Maxime van Haag om daar eens even goed naar te kijken. En daarmee stappen te gaan zetten om dit soort dingen mogelijk te maken. Dus dat is heel goed. Ja. Nou reizen wij dus door het land van maandag tot en met vrijdag. Hè. We zitten bij topondernemers, bij jonge ondernemers en dan nu bij u als voorzitter van het MKB. Om steun te verzamelen voor dit akkoord. En zou u bereid zijn om een handtekening te zetten onder het akkoord? Ja, ik wil graag een handtekening zetten. Oké, want dat nemen wij mee vrijdag. En met zo'n grote stap, vooral natuurlijk jonge mensen. Ja. Maar goed, we willen natuurlijk ook de grijze wijze heren die echt verstand hebben van dit soort dingen graag en bij dit akkoord betrekken. Dus we zouden heel fijn vinden. De grijze haren hier naartoe. Dat is het. En ook, wat ik ook nog heel graag aan u zou willen vragen, ook als oud-minister van Onderwijs, is wel dat die kennis, dat echt een groot verschil is. Wat ik ook in Amerika heb gezien, is dat als je daar op Stanford zit of MIT, je hebt niet alleen een diploma gehaald, ook maar een leven lang een bron van kennis. Omdat alle kennis wordt gedeeld en al het praktisch onderzoek wordt beschikbaar. En zeker voor het MKB is veel te duur heel vaak om heel veel kennis in te kopen. Ja. En ik vind het zo raar dat heel veel mensen in Den Haag nooit de universiteit en die hogescholen willen aanspreken om gewoon de kennis die ze hebben, die gewoon met publiek geld is opgebouwd, om die te ontsluiten. Ja. Om daarvan gebruik te kunnen maken. Maar er is iets mee gebeurd. Daar hebben die vouchers voor opgezet, die kennisvouchers. Ja. Daar hebben we het redelijk gebruik van gemaakt. Nog niet echt erg veel. Maar die factoren zeggen jullie dus, doen het helemaal gratis. Hè. Laat het gewoon, het is publiek gedaan dan. Je zou kunnen zeggen van nou luister eens, als jij met een idee wat er is aan de haal gaat en jij maakt daar een mooi rendement van, draagt dat iets af zodat er weer nieuwe geld kan komen voor investeringen. Tuurlijk. Een soort revolving fund-achtig iets maken. Ja. Daar zou ik me veel bij kunnen voorstellen. En dat is denk ik ook wat we gewoon moeten gaan doen. En zeker als je vanuit de studentenwereld bedrijven opzet, dan weet je de weg in de universitaire wereld, weet je de weg in de research. En dat is van ontzettend groot belang de komende jaren. Dus, we kunnen er allemaal nuances op aan, maar dat heeft geen enkele zin. Precies. Ik zeg gewoon, dit is de lijn die je moet gaan volgen. Ja. En laten we dat maar gewoon gaan doen. Dus ik ga handtekening zetten, zodat ik even een kopje wegzet. Dan kun je het allemaal goed zien, dat je het dus doet. Dus Maxime, mijn steun hebben ze. En die voor jou komt, ben ik van overtuigd. Nou, hartstikke bedankt. Hartelijk dank.